Welcome to Dutch Mastery. Can you get all 10 questions right? Mijn vriend is goed in schaken. De kat verstopt zich in de kast. Zij heeft medelijden met daklozen. Wij praten met onze buren. Hij is bang voor het donker. Mijn zus is verslaafd aan koffie. Zij is trots op haar prestaties. De trein arriveert over 10 minuten. Wij zijn blij met de verrassing. Mijn vader werkt in een ziekenhuis. How many did you get right? Let us know in the comments. Like the video and subscribe if you want to learn more Dutch.